Vandaag ga ik Minecraft spelen met 100 kijkers. Ze zullen moeten rennen voor hun leven. Degene die als laatst stopt met rennen, die wint. Deze keer gaan we geen 100 euro weggeven. Het geld groeit ons immers niet terug. Dus we geven dan maar Discord Nitro weg. / TPL. Hoppakee, Robin, daar zijn ze met z'n allen. Oh. In het hockey. Robin, denk je dat ze er klaar voor zijn? Ik denk het nog steeds niet, maar we gaan het gewoon bekijken. We gaan het gewoon bekijken. Haal de fences weg in 3, 2, 1, rennen! Ze mogen niet stoppen met rennen, jongens. Ze mogen niet stoppen met rennen en ook niet gaan slalommen. Ze moeten het parcours vol blijven houden. Nee, ze zitten nu... Octo! Octo is af! Nee. Ik blijf ze volgen, blijf ze volgen. Oh nee, hier nog iemand. Floor is ook af. Rip, oh nee, hier is er ook eentje af. Oh mijn god, dit gaan al zoveel mensen af hier. Tot het helemaal niet zo moeilijk is. Oh mijn hemeltje, mijn hemel, inderdaad, hé. Mensen gaan naar de hemel. Kijk, de trapdoors, ik denk niet dat de mensen zo snel vast gaan zitten in deze doors. Nee, dat denk ik ook niet. Helaas niet. Oh, wat gaan er veel mensen. Oh ja, er zitten mensen hier nog af. Nee, hier in het water. Kijk, Robin, dit is jouw taak. Iedereen die hier in het water zit, mag jij doodslaan. Oh mijn god, kijk, ze rennen. We hebben hier de leader. Epic Lumber of zo. Wat is het? Epic Lumber 1 is de leider voor vandaag. Ik denk, we moeten het parcours helemaal moeilijk gaan maken. Zomaar mensen falen. Er zijn er al zo ontzettend veel af. Vooral hier. Dit is echt een bende. Kijk, ze met z'n allen chillen. Oh, mijn god. Oeh, kijk. Er wordt Robin. Er wordt er iemand ingehaald. Die is Robin. Ja, niet waar. Epic Lumber die staat niet meer eerst. Althans, jawel. Het is een nek-aan-nek race. Wie gaat er winnen? Het gaat er eigenlijk niet om wie als eerst over de finishlijn gaat. Het gaat erom wie als laatst stopt met rennen. Die is de winnaar. Oh, mijn god. Wat zijn er al veel af, hé? Mijn hemeltje. Ik kan ze niet... Ik moet iedereen handmatig. Oh, wat ontzettend sneu. Oh, weet je wat? Ik help ons wel even een beetje. Hier, kijk, ik ga het onder ze weghalen. Dag allemaal, Oh, dit vind ik zo ontzettend sneu, jongens. Jullie hebben verloren. Wat gaan er veel dood aan het begin. Wat gaan er ontzettend veel dood aan het begin. Jemig, wat ze... Hey, hallo. Er hebben er twee even het gecheat hier. Nee hoor, die wilde ik voor jou overlaten. Dag, jongens. Hebben we nog iemand ertussen zitten die we kennen? Oké, Hey, die zit er nog in. Wie hebben we nog meer? Oh, wat gaat dit snel, zeg. Oh, maar iedereen van Content Veen is ook al af. René, Rick, Anne. Ze zijn allemaal al neer. Ja. Oh, wat gaat dit ontzettend snel. Hey, Jan is een kip is er nog. Roemer! Roemer is er ook. Roemer, got it. Roemer is een kip. Dat is onze vorige eventwinnaar. Ja, dat was hem. Oké, Robin, zullen we wat leuks doen? Ja, we gaan wat leuks doen. Zullen we even denken, hoor? Ik heb een idee. Oh, er ging weer iemand dood. Ik heb een idee. Nou? Omdat er zo ontzettend veel mensen dood gingen, wil ik ze een kans geven. Allemaal? Maar, nee. Ja? Niet allemaal. Ik kan het zeggen. Ik ga gewoon, kijk, let op hè. Er staan hier natuurlijk overal barriers. Ja. Maar, wat nou als ik gewoon eventjes zo. En dan geven ze de kans om er overheen te gaan. Ja. Maar niet iedereen. Maar niet iedereen. Wanneer haal je het weer weg? We gaan er zoveel over. Een paar seconden. We gaan er zoveel over. Mee. Dat valt wel mee. Robin, kijk nou eens. Klaar. Sorry. Oh, Vino is de laatste. Vino. Oh, wat heeft hij geluk. En gelijk doorrennen. Ja. En ze moeten gelijk doorrennen. Ja. En doorrennen. En doorrennen. Niemand. Kijk, deze mensen die snappen er allemaal geen reet van. Kijk, Toos Matroos is er ook. Dat weet je niet. Op wie weet jij? Ik ga kijken. Ik ga hier even staan. Ik ben hier niet. Daar ga ik voor. Je bent hier niet? Nee, ik ben hier niet. Oh! Er heet iemand, hier ben ik niet. Ja. Ik ben hier niet, oké. Dan ga ik voor... Ik ben voor Verre 12, ben ik. Verre 12 is mijn... Ja, hij heeft ook zo'n rare village skin, maar dan Buzz Lightyear van hier. Wil je nou ook zulke leuke events hosten of gewoon lekker samen met je vrienden spelen? Ga dan zeker even naar het link in de beschrijving, Kaas Hosting, en koop /host daar jouw eigen servers. Einde reclamespotje. Ben je nou gewoon meer deuren aan het plaatsen? Nee. Laten we dan ook een beetje een faalachtig maken. Dat we gewoon overal ook wat pressure plates plaatsen, dat ze denken dat ze echt alles moeten ontwijken. En gewoon wat deuren. Terwijl die eigenlijk niks doen. Weet je, die deuren. Dat is goed. Die deuren doen eigenlijk niks. Dus misschien dat ze dan gebeten gaan worden. Ik hoop het. Ik zou dat oprecht heel leuk vinden. Ik zou het ook als iemand als die hier iemand komt, in die deuren terechtkomt, zou echt veel te leuk zijn. Kijk, ze pakken allemaal een beetje dezelfde route. Die ga ik voor ze afblokken. Hier. Hey, allemaal dezelfde route. Die is nu afgeblokt. Ik ga ze gewoon één enkele route geven. Oh, mijn god. Ja, doe dat maar. Want ik vertrouw er helemaal niks van. Dit is een goeie, Robin. Ik heb hier een hele goeie. Ik denk dat dit oprecht een leuke kan zijn waar ze in kunnen vallen. Maar nu kunnen mensen cheaten. Ik ga snel even een rondje kijken of ze niet aan het cheaten zijn. Ja, zie je, deze is gestopt met rennen. Echt? Ja, nee, oh, hij is gevallen. Nou, kom op jongens, offer jezelf nou op en... Ja, het kan serieus! Kom op. Oh, nee. Oh, hij ging er bijna in. Robin, 1, 2, 3. Hij zit vast. Waar? Met de boomstammetjes. Nee, Robin. Met zijn paarse hoofd. Ik mis Robin nu al. Ja, ik ook. Dag Robin. Dag. We houden van je. We versnellen het proces. Dag. Hey Wouter. Dag Wouter. Hey, blijf onze kameraden trouwens nog. We hebben hier Thijs, Beast, Wout, nog een Wouter. Nee, Wendy. Nee, hey, ik ben hier niet. Staat mijn bus hier, hij is er nog. Ja, nou, mijn
Ja, niet. Ja, beslijzer. Waar falen de mensen het meest? Ik denk bij die laatste sprong, hè? Ja. Dat mensen hier het meest falen. Dat dit het moeilijkste is. Kijk deze twee squitters hier met elkaar. Zullen ze allebei reviven? En dan echt doen we voor het volgende event. Iedereen die bij het volgende event ook een Octo skin neemt, die krijgt een revive. Oké, dat heb jij nu beloofd. Ja, dat heb ik beloofd. Ja, oké. Slash TP hier, Jay. En hoe heet die ander? GameNL. Rennen, Octo's! Rennen! Slash rennen! Rennen! Team Octo! Yeah! Oh, nee! Octo, weet je? Nee. Oh. Eén keertje, allerlaatste keer. Gaan, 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 gaan. Kom op, ja, het is er moeilijk voor ze. Er zit iemand in de deuren. Nee, echt! Oh, Octo! Waarom? We doen zo ons best voor jou. We doen zo ons best. Oh, nee. Het spijt me, Octo. Het spijt me. Oh, jongens. Oh, wat zonde. Oh. Hoe krijgt hij het ook weer voor elkaar, hè? Laten we even hier wat meer dingen toevoegen. Wat meer van die idee's. Nee, dat meen je niet. Dit meen je niet. Dit meen je niet. Er is een vloek op deze deur. De andere Octo zit ook in die deur. Nee, echt? Octo! Hoe krijg je het voor elkaar, jongen? Ik snap het echt niet. Oké, we gaan hier nog heel even wat meer van die mensen. Want mensen gaan hier niet echt dood. Ik zie hier te weinig dood gaan. Nou, dus laten we hier even. Er zijn in het begin zoveel mensen dood gegaan. Laten we hier eventjes nog meer toevoegen. Zo. Oké, ik heb een hele tricky val die ik wil doen. Oh-oh. Wat nou als we na de allerlaatste jump hier doen we deze helemaal weg? Oh. Kijk. Ja, dus één gat. Kijk of er mensen gevallen. Let op, hè. We gaan het gewoon in de gaten houden. De eerste is Wouter. Er zit iemand in de deur. Persoon. Hey, dit gaat heel lullig zijn van Wouter. Er zit iemand in de deur. Toos Matroos. Hij sprong er overheen. Hij sprong er overheen. Jannes de Kip springt er overheen. Hij springt er ook overheen. En de laatste. Ja, ze hebben het door. Ze hebben door dat er wat zit. En dan nu? Deze, ja. Ja, die, ja, ja, ja. We gaan het nog moeilijker maken voor ze. Oh, maar dit. Kijk, als je die sprong automatisch doet, dan val je er precies in, hè. Wouter, pas op. Pas alsjeblieft op. Oh, dit ging net wel goed. Ja. Jan, oh mijn god, hé. Oké, maar nu hebben ze door dat we hier aan het bepiepelen zijn. Deze, ik denk dat Niels het niet door gaat hebben. Oh mijn god. Ai caramba. Buzz Lightyear en Mr. Taran. Kom op, jongens. Oké, en dan nu iedereen is weer geweest. Nog eentje. Ja, ze moeten opletten nu, hoor. Ze moeten... Nee! Huh, was hij niet al dood? Nee. Huh? Echt? Ik dacht dat ik hem al had vermoord. Kom op, kippetje. Kippetje. Nee, kippetje! Kom op, Buzz Lightyear. Jij kan me niet teleurstellen. Jij kan me niet teleurstellen. Ja! Oké. Laten we nu op andere plekken even dingen uithalen. Oké, de lava hier is te makkelijk. Het is veel te makkelijk. Het is veel te makkelijk. Laten wij in plaats van dit, laten we dit weghalen. Zo. Oké. En dan... Zo. Ja, het is iets moeilijker al nu. En de laatste ook hier weg. Daar gaan ze zo. Daar heb je hem. De eerste. Ja, op zich is het wel makkelijk. Maar hoor, we kunnen het ook een beetje random doen, hè. Dus een beetje zoals... Oh, nee! Ik bepiepelde hem bijna. Ik weet niet of dat bepiepelen betekent. Bepiepel, jongens. Bepiepel. Oh, Thijs, dat zag ik, hè. Dat was bijna stilstaan, jongeman. Kijk, ik blokte zijn laatste blokje. Nee, Jan! De kip! De kip! Dit is mij gedaan. Dit was mijn schot. Hé, de bus leidt hier. Dikke bus, ja! Yeah. Dikke bus, bus! Ik wil meer mensen in de doors vast hebben hier. Hoeveel zijn er überhaupt nog over? 1, 2, 3, 4, 5. 5 mensen nog. 5 mensen nog maar? Huh? Ja, dit gaat echt niet normaal snel. Er zijn nog maar 5 over. Ik heb een spontaan idee. Mensen die kennen het parcours inmiddels, hè? Ja, die kennen het. Wat nou als ze het andersom laten doen? Oh. Nee, wie ging er? Wie was dat? Sil? Huh? Weer hij? Hij is al... Oké, ik ga hem... Ik ga... hij is al voor de derde keer dood gegaan. Hoe kan dat? Hoe krijgt hij nou al zoveel kans? Dat weet ik. Dat niet door mij. Ik ga hem volgen, ja? Ik ga hem stiekem volgen. Ja, volg hem maar stiekem. Oké, dan ga ik zeggen dat ze nu andersom moeten gaan rennen. Ja. Ja, omdraaien. Ze luisteren wel. Daar gaan ze. Ja, ze gaan de andere kant op. Is het mogelijk? Oh, Nee, dat is niet mogelijk. Wacht. Van mijn boek. Nu wel. Hier is het nu mogelijk. Hier, wederom, hier gebeurt te weinig, Robin. Ik heb je hulp nodig bij dit punt. Waar gebeurt er weinig? Hier, bij die kopwebs. Welke kopwebs? Deze. Ja, deze. Ja, ik heb een idee. Ik ga ook gewoon een beetje zo plaatsen. Want als ze erin terechtkomen en wij zien het, zijn ze gestopt met rennen. Dan zijn ze dood. Dan zijn ze gewoon dood, hè. Dus ze krijgen hier een beetje de kans om het... oh mijn god, pas zie je wel door... Oh, ze moeten hier zoveel moeite doen om doorheen te komen. Hij is er gewoon weer. Echt? Ik ga... Nee, nou is klaar. Nee, nu is klaar met hem. Graag. Gekikt, ja.
Klaar met jou. Robin, zullen we nog één iemand reviven? Oké, Robin, ik heb gezegd, doe de Polonaise en we kiezen. Ik ben benieuwd bij wie die begint, want die is duidelijk de alfa. Oh, ja. Hieltje Max. René. Oh, nee, of René. Ligt er aan welke kast grotere? Wie krijgt de grotere Polonaise? Wie van de twee heeft de grotere? Oh, het is Hieltje Max of René. Eentje, maar kijk wie de alfa gaat zijn. Ja, Hieltje Max wint hem zover. Oh, ja. En ze hebben het niet door. Ze hebben het niet door. Oh, nee, hier is een splitsing. Oh, het wordt gestolen. Nee. Oh. Nou, weet je wat? Omdat twee zijn revivers allebei. Zo, slash C. Rennen. Daar gaat ze. René heeft gewoon weer een revive. Omdat zij de Polonaise was begonnen. Wat een geluk heeft ze. En Hieltje Max, als hij wint nu. Oh, wat een gelukkige jongen gaat het worden. Hé, mijn Buzz Lightyear is er nog steeds. Ik denk dat we weer iets fout doen. Laten wij hier weer eventjes heel veel van dit soort dinges doen. Oh, ja. Zo. Oh, Hieltje Max, pas op hè, jongeman. Oké, en dan nu? Ik ga gewoon van alles doen hier. Nee, René. Nee, René is wederom afgegaan. Ze heeft de tweede kans gekregen en dan gebeurt dit. Oh. Kijk, ik heb een idee. We gaan het nog moeilijker maken door deze telkens weg te halen. Zo, want dan moeten mensen een soort schuine jump maken, weet je? En dat verwachten ze niet. Of we maken de jump gewoon groter voor. Ze moeten gewoon een 3-sprongetje maken. Oh, oh Hieltje Max, we geven ze een tweede kans en dan dit. Oh, is deze sprong mogelijk als ik dit weghaal? Een extra dingetje hier. Maar? Ik denk dat ik het in één keer een heel stuk moeilijker voor ze heb gemaakt. Ik ga testen. 1, hij is mogelijk. 2, 3, 5 en 18. En 18. Kijk, we gaan eerst de contest. Wouter. Kom op, Wouter. Wouter. Hallo, Wouter. Wouter, hallo, je kan Wouter. Het. Wouter, goed ja, zo. Ja, heel goed, Wouter. En dan gaan we deze ook weghalen. Kijk, kijk. Oh, oh heel gemeen, heel en dan gemeen. Zelfs die. Dat ze er niet, ook niet aan het begin kunnen, weet je. Dat ze helemaal niks hebben om op te landen. Oké, daar komen ze aan. Mr. Taran. De eerste contestant. De eerste. Gaat hij het halen? Ja. Ik ben benieuwd wat hij gaat doen. Ja, hij heeft het gehaald. En de sprong daarna ook. En daarna, Thijs. Ga je het halen, zijn Thijs? Er nog over. Dat zijn, lekker, Thijs. Er zijn er nog drie. Echt? Dan is hij hier ook weer mee aan het rennen. Is Buzz Lightyear weg? Ik denk het. Ja, die is weg. Buzz Lightyear, my man! Nee! Ja, echt wel. Oh, dit was bijna okay, stoppen met rennen, jongens. Oké, okay, ik ga dit hier. Het is nog moeilijker geworden. Oeh, dit is een sprong moeilijk iets. Of... Oh. Er is er weer één. Nog twee. Echt? Oh, Thijs is dood. Tussen wie gaat dood. Het? Gaat ze zijn ook naast Mr. Nee. Taran en wie nog meer? En Wouter. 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 Oké, okay, ik stem voor Wouter. Ik stem voor Taran. Taran. Kom op, Wouter. Je kan het. Voor nu mag iedereen trouwens even een F'je achterlaten in de chat. Kijk, jongens. Daar zijn de F'jes al. Oeh. Oké, okay, ik denk dat we de deur... Ik wil mensen als laatste eigenlijk in de deuren af hebben. Dat zou ik oprecht heel grappig vinden. Laten we het deurensysteem hier nog een stuk moeilijker maken. Even wat nieuwe deurtraps maken. Ja, en kijk. Ik ga ook heel gemeen doen. Oh, die is vies. Eentje. Nou, twee dan. Die is echt heel vies. We moeten even kijken, want ze hebben sowieso een route die ze standaard gebruiken. Dat is dit, zie je? Oh, Wouter. Wouter, mijn jongen. Oh, ze hebben een standaard route en hier. Ik denk dat als we hier een nieuwe deurtrap van maken, dat hij dat niet ver... Oh, je hebt hem al geblokt, soort van. Althans... Nou, half op een half. Half op een half. Oké, witte lijntjes zijn niet meer toegestaan vanaf nu. Hier. Oh, witte lijntjes, witte lijntjes. Oh, witte lijntjes. Oh, maar wat doe je? Gast, je maakt het al. Hopen ze op, Robin! Je had het bijna verpest voor hem. Oh, we zijn bij de deuren. Kom op, Wouter. Oké, okay, even zijn nieuwe route zien. Hij heeft een nieuwe route. Dit is een te makkelijke route. Dit. Echt waar? Ja, dit is een te makkelijke daar route. Daar komt Taran. Taran, ja, wat gaat Taran doen? Oh, Taran, wacht even. Pas op. Oh, Taran, Taran. Oh. Ja! Oh! Nee, wat lillig. Oh, nee. Taran, mijn jongen. Taran, mijn jongen. Hij werd door deze afgeleid en hij kon geen kant meer op. Hij heeft de verkeerde route genomen. Oh. Want er waren volgens mij waren er vast nog wel meer. Ja, hier. Er waren nog genoeg andere. Oh, nee, ik ben ook lekker vast. Ja, nee, helaas. Je hebt hem gekikt. Oh, oeps, shit. Ik heb hem gekikt. Oh, arme Taran. Oh, shit. Oh, Taran. Taran, als je deze video kijkt, wat bedoelde je om te killen, niet te kicken? Dit is hem, jongens. We hebben een winnaar. Wouter, 23. Ja, ja, daar is hij. En iedereen daar. En alle jaloezie daar. Allemaal jaloezie. Laten we hem even bellen. Goedenavond. Is het Wouter of Joris? Ja, mijn broertje heet Wouter. Ik heb van hem het account. Oh, en je hebt gewoon gewonnen. Ja. Wouris is het dan. Wouris. Ja. Wouris 23. Wauw. Hey, maar gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hey. Vond je het moeilijk? Had je een bepaalde tactiek? Rennen. Ja, hey, goeie. Ja, gewoon die W ingedrukt houden. Mijn linkerhand is kouder dan mijn rechterhand. Omdat die heet, dat is wel even zeker. Maar wat vond je het moeilijkst? Op een gegeven moment werden die deuren wel heel moeilijk. Weet die je, deuren, ik zat bijna vast op een gegeven moment. Ik zag het. En soms schok ik wel als je net voor mijn blokje weghaalde. Ja, ergens. Dat deden we ook. Dat was een beetje de bedoeling. Dat we een beetje het telkens moeilijk maakten. Hé, hey, maar gefeliciteerd. Succes met Discord Nitro. En wie weet, de volgende keer doen we weer met 100 euro. En dan, wie weet. Moet je gewoon weer meedoen. Ik wou het zeggen. Okay. Vond je het leuk? Ja, ik vond het heel leuk. Heb je nog wat te zeggen?
Wacht, je mag wat voor de video zeggen. Abonneer op Walnoot. En doe mee met de video's. Walnoot, lekker! Dat was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken. Wil je nou ook meedoen met zo'n leuk event? Join dan zeker even de Royalistic Gaming Discord of de Content Fan Discord. Linkjes staan in de beschrijving. En like, 3000 likes! Doei!